1944. De hongerwinter. Door de Nederlandse spoorwegstakingen en de Duitse represailles die daarop volgden, was er geen toevoer meer naar de Randstad. Geen kleding, geen kolen, maar vooral geen eten. En het eten dat er nog was, werd verdeeld door middel van bonnen. Dus met bonnen wordt het eten verspreid in de stad, in de ga, keuken, op het plein, bij de bakker, allemaal evenveel. Dat is het fijne ervan, maar nog steeds is er veel te weinig per man. Iedereen komt daar op de tijd uit de krant. Dus vanochtend stond ik in de rij met de pan. Geef de vrouw van de keuken een kleine bedankt, want mij gaf ze meer dan ze eigenlijk mag. Het is soep met aardappelschillen, toch beter dan die natte hapantijfie van gisteren. De pan die verwarmt mijn ijzige vingers en wel stiekem wel wat pakken, maar dan lijkt het nog minder. Mijn vader die vraagt God tijdens het bidden om de smaak van vlees die ik niet eens herinde. Ik ken brood met zaagsel in plaats van de pitten, maar de bloembollen die smaken het bitterst. Ik wil eten, maar we hebben hier niets. Wacht nog even, want dan haal ik mijn fiets om te smeken bij de boerenomies. Dit is hongerwinter, overleven wij dit. En midden in de stad zijn weer posters geplakt met de boodschap dat jonge mannen in het sportpark voor 8 uur moeten melden voor dwangarbeid. 17 tot 50 jaar wordt verwacht. Mama, laat mijn vader niet gaan. En hij zegt zelf, dan moeten ze me komen ophalen. Maar veel mannen in de stad zeggen dat en te weinig man geeft kans op een razzia. Bij zo'n razzia zijn groepen mensen erbuiten. Die worden voor arbeid in kampen gebruikt. Er staat er zo buiten een Duitser aan huis. Dan duikbaar weg in ons duistere luik. Ik heb daar ook al een keertje gescheld voor de vliegtuigen. Het alarm, het geluid. Met kaarten en kaars en elkaar op een kluitje naar de bommen luisterend. Ik heb niet gehuild. Ik wil eten, maar we hebben hier niets. Wacht nog even, want dan haal ik mijn fiets om te smeken bij de boerenomies. Dit is hongerwinter, overleven wij dit. En het eten wat je krijgt met de bon is op. Dus mijn oudere zussen gaan op hongertocht. Ze vertrokken vandaag in de morgenstond met een holle maag, maar wel de volle zon. Mijn ma zei sorry, het wordt een dorre tocht, maar voor kaas en boter ga je noordelijk. Ik ken een boer in Zwolle, en als je daaraan klopt, dan zou die helpen, zolang die je maar aardig vond. Op een houten fiets bij elke achterop, stel eens voor hoe dat door de polder rolt. Mama zorgen, ze gaat eraan onderdoor, want de vorige tocht werd zij onderzocht. Daar werd bij de Duitse controlepost de geschooide poten van haar afgetrogeld. Toch was dat wel opgelost, want dat waren we blij met die verstopte pot. Ik wil eten, maar we hebben hier niets. Wacht nog even, want dan haal ik mijn fiets om te smeken bij de boerenomies. Dit is hongerwinter, overleven wij dit. En het eten is op, maar dat is nog niet alles. De winter komt door zonder iets te verbranden. Geen steenkool, geen kleding of gas. Dus sprokkel ik door naar wat stokken en latten. Met treinen en schilderijen, lijsten in vlammen. Maar er zijn zelfs bij die kozijnen uit trappen. Die jatten ze zo uit de leegstaande panden. De Joden inwonen, die zijn ergens anders. Zo koud in de kachel, de overbuurvrouw is verkouden en zwakker. En zij kan niet sjouwen met takken, dus vroeg ze haar zoon om wat hout te gaan hakken. Bang gingen s'nachts naar het park met de makken, maar werd daar betrapt. Hij moet dagen de bak in, het zag ik zijn zusje een hakbel in handen om tussen de tramrails de plankjes te jakken. Ik wil eten, maar we hebben hier niets. Wacht nog even, want dan haal ik mijn fiets om te smeken bij de boerenomies. Dit is hongerwinter, overleven wij dit.